Nou, ik stap even hoe de jeugd heen. Nou, dag jeugd! En ik geef me weer om. We beginnen even achterdeel. Ik was er natuurlijk net storen. Er is hier ook Pietersma, die hier nu als vijfde de boei gaat ronden. Ja, en wat moet hij? Hoi! Nou, zie je dus. Net wat erin, net wat erin, net wat erin. Je bent net zo mooi, maar je dochters. Je bent maar je dochters hier. Ja, nou, het scootje van nou, wat mooi. Maar je houdt op stap met het scootjesziel. BMX Sealers? Nee. Nee? Je komt uit de Henne? Nee. Echt net, je bent op vakantie. Gewoon een dag maar houdt op stap. En ben je met voor een bepaald scootje? Ja. En dat is? Heerenveen. Heerenveen! Nou, hoe leidt Heerenveen er nou voor? Wist dat? Zie je nou Jochem of zo? Ja, dat is nou net zo heug, hè? Nee. Maar mij is er een Famke. Kinderen alles hebben. Ja, Zit er een eentje hier, hoor? De Lemmer. En ja, hoe komt de Lemmer nu bij de boei? Waar ben je nou? Het is toch het scootje van de Lemmer die nu de boei gaat ronden. Hoe wist je mijn paken met Terza? Oh nee, dat is een Heid. Oh nee, dat is een horen Terza. Sorry. Nou, hey hoi hè, en een hele noffelijke middag. Maar hem Heid.